Voorlopig ben ik daar nog niet mee bezig. Ik denk eens dat de koersen beginnen, dan komt dat misschien wel iets meer door. Dat de laatste keer is die koers, de laatste keer die koers. En vooral de laatste maanden zullen iets moeilijker zijn. Als ik de Vuelta mag rijden, dat dat wel speciaal zal zijn als de laatste grote ronde dat kan doen. Dat dat toch een heel belangrijk deel is geweest in mijn carrière. Een heel succesvol deel in mijn carrière. Dus dat gaat wel speciaal zijn om de laatste grote ronde te rijden. Het is moeilijk om één bepaalde koers eruit te nemen. Er zijn zoveel mooie momenten. Er zijn ook heel slechte momenten, maar zelfs die kunnen mooi zijn. Als je geblesseerd bent en je vindt toch de kracht om er weer bovenop te komen. Maar iedere overwinning is een mooi moment. Maar zelfs slechte momenten op de fiets waar je het extreem koud hebt of hongerkloppen van een uur lang. Zelfs die kunnen waarschijnlijk achteraf wel weten te appreciëren. Daar heb ik eigenlijk nog niet over nagedacht. Geen idee. Als ze vragen hebben, dan beantwoord ik die. Maar het is nu niet dat ik s'avonds aan tafel ga zitten babbelen tegen de kindjes en ga zeggen, nu ga ik eens een verhaal vertellen van hun papa zijn jonge tijd. Zo gebeurt dat niet. De koersen op zich wel, maar er komt veel meer bij kijken. Het is niet meer zomaar zoals vroeger. We gaan vandaag 6 uur trainen. Het is al met hartslagmeter, wattagemeter. Je moet al een ring aan hebben. Je moet al een Garmin horloge aan hebben. Je moet je hartslag 's morgens, 's avonds, tijdens het ontbijt meten. Allemaal die dingen, dat was vroeger niet. Alles afweten. Dus er komt buiten het fietsen en de koers komt er veel, veel meer bij kijken. En ik vind het een beetje vermoeiend. Dus dat begint. Ik begin niet tegen te steken, maar dat vind ik iets minder leuk. Tim Welles. Ik heb goede herinneringen aan Tim. Veel mooie momenten op de kamer beleefd en een paar avonturen op de fiets. En veel grote rondes gedaan ook. Plezier houden in het fietsen, vooral dat. Gewoon zien dat je het plezier kunt behouden.